Dit is het enige stukje van het ringcirien dat ik echt beheers. Ik kan het paard goed vasthouden. Welkom bij Ringcirien met de Sterren. Vandaag gaan we op naar de halve finales. We gaan op naar de halve finales en dat betekent dat we dus in de kwartfinale zitten. Nog even de treffers van vorige week. Scarlett, Miranda en Rinus staken alle drie 1 ring. Dus zo ziet het scorebord er op dit moment uit. Onderaan bungelen Twan en Arjan met 2 ontsierende nullen. Twan, je komt een beetje moeilijk op gang, heb ik het idee. Ja, dat klopt. Ik heb er nog 0 gestoken tot nu toe. We moeten een beetje wennen misschien aan de omgeving, de baan en dergelijke. Scarlett? Ja. Jij Pien, hè? Ja. Hoe komt het? Ja, ik heb iets in mijn lies verrekt, denk ik. Spannen. Nou ja, ik had natuurlijk van trainen last een hele week. En nu net een beetje galopperen, denk ik dat er een klein beetje te veel spanning op stond misschien. Ja. Ik hoorde net dat dat de ringciriespier is. Ja, de ringciriespier. En heb ik die ook. In vaart 4 en 5 werd zo broed gestoken dat we u dat besparen. We maken een tijdsprong naar de 6e vaart. Twan mag als eerste weg. Hij lijkt nullen te verzamelen. Pijn is slecht voor je concentratie. En dat blijkt. Zit er iedere keer tegen, nee? Ja, het zit tegen, zeggen ze dan. Arjan lijkt de oren van zijn paard als richtpunt te gebruiken. Treurig hoor, net als Twan werkt hij aan een nullencollectie. Miranda met een vers gesteven sjerp en een snoekerbril voor scherp zicht. Ja, bijna. Bijna is op het scorebord gewoon een 0 voor mevrouw Slapper. Rinus verliest de ring geen seconde uit het oog. Kijk, zo doe je dat. Rinus Suiza eenzaam aan de top en Twan en Arjan met z'n tweetjes gezellig onderaan. Het is een drama. Ik zit steeds met die lans tegen me niet aan te stoten. Ja, ik zit goed op het paard. Het paard doet het goed. Alleen moet mijn lans wat steviger vasthouden en niet te veel schokken. Het hoort bij het ringcirien dat de leider in het klassement een groene sjerp krijgt. En ik heb de eer die aan te mogen bieden aan Rinus Suiza. Rinus, van harte gefeliciteerd op dit moment in ieder geval. Ben jij leider in het klassement? Zou je zo goed willen wezen om deze even rond je schouder te hangen? Ik Over de andere schouder. Om hem te dragen voor onze vermu, want daar heb ik het voor gestoken. Twan bijt ook het spits af voor de 7e en voorlaatste vaart van deze kwartfinale. En het wil maar niet zoals hij het wil. Tot zijn geluk zijn de resultaten van de anderen vergelijkbaar. Scarlett, Arjan, Miranda, Rinus. Allemaal mis. En daardoor is er met nog 1 vaart te gaan niets veranderd. En blijven Twan en Arjan stijf onderaan. Het ringcirien is niks zonder de ringophalers en de ringoppassers. Je hebt natuurlijk de medewerkers, maar zonder medewerkers geen ringrijden. Je kan maar moeilijk verlangen van een ringrijder dat hij steeds van zijn paard gaat en zelf zijn ring er eerst in gaat hangen. Dus je hebt bij het ringrijden sowieso 2 ringoppassers, heel belangrijk. En 2 schrijvers, plus een baancommissaris die toezicht houdt over het geheel. De schrijver die heeft als taak, als de ring gestoken wordt, een recht streepje te zetten. En als die misgestoken wordt, een plat streepje. Dat gebeurt op een krijtbord. En door een tweede medewerker, de schrijver ook, op een lijst. Nou, die lijst wordt op het eind van de dag opgeteld en weer ingeleverd voor het archief. En de rijders kunnen op het krijtbord in die tussentijd zien welke medestrijders welke ringen hebben gestoken en hoeveel of ze er hebben.
Daarnaast heb je natuurlijk de 2 ringelpassers. Die hebben vaak de ring in de bus te hangen. En die doen dat de hele dag door. Dus dat is best een intensief werk. En jij hebt natuurlijk ook die ringloper. Die ringloper die loopt dus per dag gewoon iedere keer om de 3 beurten 36 meter heen en weer. Dus die ringelpassers die wisselen elkaar af. Dan doen ze om de 5 beurten. Dan doet de ringelpasser weer lopen en dan wisselt hij af met de loper. En dan gaat de loper gaan ring ophangen. Er is nog een medewerker en dat is de baancommissaris die vanaf het begin van de wedstrijd aanwezig is. Dat begint 's morgens als ze aankomen om te controleren of de kleding in orde is. De nummers uitdelen die weer belangrijk zijn voor de jurering van de paarden. Dat de jury kan zien welk nummer van welk paard is en welke rijder daarbij hoort. De baancommissaris die let ook op of het paard in galop gaat. Gaat het paard niet in galop en wordt de ring toch gestoken, dan heeft de baancommissaris het recht die ring dus af te keuren. De laatste kans voor gedeputeerde Twan Poppelaars om zich aan de rij nullen te ontworstelen. Ai, een kopstoot. Dat maakt de mis zo dubbel pijnlijk. Scarlett Kwekkenboom is al zeker van een plek in de halve finale, maar een ringetje bij zou wel fijn zijn. Ah ja, je hebt het in elk geval geprobeerd. Nou Arjan, doe je best doen. Arjan Human kan Twan Poppelaars uit de wedstrijd steken. En dat doet hij niet. Dat wordt kampen met Twan. Je ziet aan zijn gezicht dat hij er niet overdreven blij mee is. Miranda kan ontspannen steken, want ze mag toch naar de halve finale. En dat blijkt te helpen. Een fraaie treffer. Ook Rinus hoeft zich weinig zorgen te maken over het vervolg, maar hij doet natuurlijk wel zijn best. Ach, net onderdoor. Dat betekent dus dat Rinus en Miranda het best hebben gepresteerd. Twan en Arjan gaan uitvechten wie van de 2 naar huis mag en wie nog even mag blijven. Het is zover. Jullie gaan kampen. Jullie nemen het op tegen elkaar per vaart. We hangen de hoepel erin, dat is een grotere ring. Degene die als eerste missteekt, die is eruit. Arjan, alles of niks. Als je mist is het voorbij. Nee hoor, er komt nog minstens een ronde. Kijk nou toch eens naar het gezicht van Twan. Je zou er bijna bang van worden. En dan ligt de druk weer helemaal op de schouders van Arjan Human. Mist de voetballer, dan ligt hij eruit. Steekt hij raak, dan volgt nog een kampronde. Daar gaan we dan. Arjan mag het speelveld verlaten. Ik heb er eentje gestoken, dus de eer is gered. Proficiat, maar aan de andere kant ook een beetje gecondoleerd. Het spijt me heel erg, maar ik moet afscheid van je nemen. Zo erg is het niet, ik heb goed naar mijn zin gehad. Dus. Nou, hartelijk dank voor je deelname. En heel veel succes in andere carrières dan misschien. Dankjewel. Na een felle strijd en zelfs kampen nemen we vandaag afscheid van Arjan Human. Volgende week het vervolg van Ringkrie met de Sterren. En ook dan weer een afvaller. Wat een drama zeg.